Lange tijd in Israël woonachtige Amerikaan die nieuw leven moet inblazen in de ploeg van Den Helder. Een ploeg die in zijn geheel werd verbouwd. Alleen Rolf Franke en Erwin Hageman mochten blijven. Den Helder is dus ooit 5 keer landskampioen geweest en wil ook op weg naar de titel. Met deze Chris Mims onder andere. Met Erwin Hageman sterk onder de borden bij Den Helder. We gaan eens kijken of er dan ook nog een rol is weggelegd voor de Nederlandse spelers in deze wedstrijd. Want je kan wel smullen van goed niveau basketbal hier in de evenementenhal. Maar hebben de Nederlanders daar nog een rol in? De misser is van Donald Thomas, Erwin Hageman met de opraper. En hier is Nie Nelson Richard met Mims. En Donald Thomas die mag overnemen. Dat is weer inleveren en dan mag Den Helder het doen. Geen buitenspel, dat bestaat niet. En dus mag Mims rekoefeningen doen. En dunken. En daar wordt Ben Pinas, de coach van de Groningers, een beetje onrustig van. Dan Patrick Veit Herbe, international. Op Scott Snyder voor de Groningers. Groningers die 3 wedstrijden verloren dit seizoen. Ook in eigen hal waren ze de mindere van Amsterdam, de ongeslagen koploper. Ze verloren uit bij Den Helder en ze gingen ook in Amsterdam weer een keer ten onder. Maar spelen desondanks een redelijk goed seizoen. Deze actie is van Koen Rauhorst. Een Nederlandse speler heeft in Amerika op school gezeten en daar veel geleerd. De inbreng van dit soort spelers is belangrijk in de Nederlandse competitie. Dit is Marcel ten Berge, de nummer 14 van Den Helder. Dus een volledige Amerikaan heeft toevallig een Nederlands paspoort. Scoren dan van Den Helder van Tony Miller. Den Helder leidt nog altijd met 15-17. En sinds de Haarlemweek gaan er in basketbalkringen alweer geruchten. Moeten we misschien niet een wat strenger beleid voeren met de Amerikanen? Misschien niet meer met 3 Amerikanen spelen, maar met 2 en dan een belangrijke rol geven aan Nederlandse spelers. En dus ook wat centen meer dan dat ze nu krijgen. Til in de Martinihal. Donald Thomas dan weer van afstand. Mist de rebound voor Scott Snyder. Veel Amerikaanse namen dus. Mike Vreeswijk houdt de bal nog net op de goede speelhelft. En dan altijd weer Donald Thomas. Mooie scoren. Donar komt aan de leiding dankzij Donald Thomas. 32-31. Atletiek van Donald Thomas zorgt voor balbezit voor Patrick Veit Herbe. En dat is goaltending van Chris Mims. De score telt en het wordt 34-31 door deze Patrick Veit Herbe. Dan Donar dus dat het tweede deel van de eerste helft de toon zetten met Patrick Veit Herbe. En Koen Rauhorst, prachtig gespeeld. Zo gaat het publiek overeind in de evenementenhal. Koen Rauhorst met een prachtige score. Veit Herbe, niemand en dan alleen. 3 punten en zo loopt Donar resoluut uit. 41-33. Heeft Den Helder dan nog weer een antwoord? Rolf Franke, van afstand. Aanvalsrebound voor Chris Mims. Tony Miller zoekt het op John Duken. En die zorgt voor 41-35. John Duken, een Amerikaanse naam. Oorspronkelijk een Ier en daardoor als Europeaan speelgerechtigd. Als 4e Amerikaan bij Den Helder. En de mensen zetten er dus zo langzamerhand een vraagteken bij. Niettemin het slot van de eerste helft. Met altijd weer scoren Donald Thomas. En zo gaat Donar aan de leiding en leidt het bij rust. Met 47-41. Een verschil van 6 punten. En Donald Thomas... 49-41 voor de Groningers. Dan Den Helder met Tony Miller en Rolf Franke uit de hoek. De 3-punter en zo blijft Den Helder bij. 49-44. Patrick Veit Herbe. Over alles en iedereen heen en zo bouwt Donar aan de voorsprong. 51-44. Rolf Franke. De man met nummer 5 die de bal hier nu weer terugkrijgt. Die het voortouw moet nemen bij de Noord-Hollanders en dat ook doet. Hij brengt zijn ploeg terug tot 2 punten. 53-51. Donar als de wedstrijd nog altijd niet gespeeld is. Scott Snyder. Waarheen? Altijd naar Donald Thomas. Thomas dan alleen. En prachtig blok van Chris Mims. Len Pinas blijft zijn ploeg sturen. Tony Miller op Nie Nelson Richard.
Maar loopt het ook bij Den Helder? Weer Tony Miller en opnieuw beginnen. Rolf Franke, hij neemt het initiatief. Maar mist wel, de rebound is dan voor Chris Mims. Veit Herbe probeert de bal binnen te houden en krijgt hem zo terug. Hartelijk dank. Nieuwe aanval Donar en Koen Rauhorst. En het luchtgevecht weer gewonnen uiteindelijk altijd weer door Donald Thomas. Franke en Den Helder moet nu. John Doeken. Bal komt van de ring af en is uiteraard voor Donald Thomas. Balverlies dan en overname van Den Helder. En de score van Miller. 57-54. Scott Snyder. En Donar dat zo lang mogelijk probeert met die lange ploeg te spelen. Met Snyder, met Rauhorst, met Vreeswijk. En zo wordt het 62-56 dankzij Mike Vreeswijk. Nee, Nelson Richards wacht daar lang. Naar wie moet die bal dan toe? Rolf Franke. En Chris Mims. Maar weer is de dunk. 62-58. Veit Herbe voor de volle evenementenhal in Groningen. En in die zaal zijn ze niet gewend te verliezen. Dus komt hier Thomas alweer door. 71-64. De voorsprong van Donar neemt toe. Den Helder heeft moeite om goede aanvallen te spelen. Het heeft in ieder geval niet meer zijn snelheid. Het kwikzilverachtige is er even af. Schot dan van buiten. En die is goed. Van Nie Nelson Richards. Michel van Houten. Ook zo'n Nederlandse international. En dan weer Veit Herbe. Donar speelt zuinig deze aanval. Van Houten dreigt dan en dan de bal altijd weer naar Donald Thomas. Jawel. Voorsprong dus voor de thuisclub. Vooral dankzij Donald Thomas. Triemstra. Ondanks een knieblessure pakt hij zijn speelminuten mee. En bliksemsnel gespeeld op wie anders dan Donald Thomas. Dan Den Helder weer met... Nie Nelson Richards en Rolf Franke. Richards weer en daar is altijd weer Chris Mims. Altijd dunkend. En Chris Mims zorgt voor 79-76, maar Donar gaat de wedstrijd ongetwijfeld winnen. Nog één keer balverlies en andermaal een dunk van Miller van Chris Mims. Maar het doet er niet veel toe. Donar wint de wedstrijd met 83-76 en het publiek in Groningen.